We stand with you. On your feet, gladiator. The fight is not over. We moeten hem even oppeppen, deze gast. Rest assured, I was not planning to die till I'd avenged the Sultana. Still, your words are welcome, lad. Zie je? Nou, even oppeppen. Oh, ik zie nu pas dat hij een arm mist. Gee, ouwe dibber. Nou, in ieder geval blij dat ze me weer zien. Ben ik lang blij om. Kijk eens even zeg. Your Eminence, it is my honor to present to you the Warrior of Light. I have heard the tales of your many grand endeavors. The Lord Commander has also been most effusive in his praise. I am Thordan VII, Archbishop of the Ishgardian Orthodox Church, and I bade you come here that I might offer my personal apologies. You will forgive me for not calling upon you as courtesy would dictate, but as you can see, my more sprightly days are long behind me. Aha. Your companions were wrongly accused of heresy and subjected to gross indignities. This, I am sorry to say, was the result of negligence on the part of our nation's protectors. Negligence born of an excess of zeal. Is that not so, Sir Zephyr? Ja, zeker. Yes, Your Eminence. Regrettably, it would appear that we of the Heavens Ward were in receipt of erroneous information. Ja, dat zeg je ook nu omdat ik je verslagen heb natuurlijk, hè? He pressed charges before the truth had been ascertained, for which I most sincerely apologize. An unfortunate misunderstanding born of an earnest desire to serve Ishgard, but one which should never have occurred. Okay. For who could doubt the character of those who bested Shiva and drove the Horde from the steps of faith? Not I. That much is certain. That will be all, Sir Zephyrin. I would speak with our guest in private. Your Eminence, Ja, jongen. Had hem niet moeten verliezen. As you wish, Your Eminence. That will be all for today. Kijk, zo doen we dat. Privacy is a luxury rarely afforded one in my position. Now, tell me, young man, what do you know of the Asians? Zou die man een zware hoofd hebben van dat ding wat hij op zijn hoofd heeft? Much and more, I shouldn't wonder. Being the bringer of light. You should know that I myself have met with them. Have entertained them as guests, even. Those harbingers of chaos and strife offered us power that we might continue our war against the dragons. I have no intention of aiding their cause, of course, nor less of being their puppet. Yet, were I to refuse them outright, I should learn naught of their true objectives and remain powerless to stop them. Thus have I hearkened to their words with interest and paid lip service to their beliefs. And why do I tell you this? Because there is naught in this world they fear more than the power
Dat is mooi, dat ben ik. If we are to rid ourselves of these vile interlopers, we must indeed work together. With our combined strength, I have faith that we can wrest Eorzea from their grasp and pave the way for a lasting peace. Think on it. Nee, hoef ik er niet over na te denken. Oh, toch wel? Dank. Ja, heel goed. Goed. Daar moet niet over na over denken. Disclosure. Terug naar de Black Shroud. Dat is hier. Nou, mooi. Hup. Mount unavailable. Goddikkie. Even kijken hoor. Ik weet dat ik hier naartoe moet natuurlijk, maar ik zie dat er nog wat te halen is. En nogmaals voor de mensen die wat later waren, ik doe alleen even de main questlijn. Nou, ik wil graag weer naar binnen alstublieft. Ja, dank u. Ik ben nu zo vaak geweest, daar kan me toch wel laten doorlopen. Nou, die is ook erg blij zijn dat ik hem gered heb. There you are. I confess, I was more than a little concerned when I learned that you had been summoned to the vault. What did they want with you? Nou, dat zal ik even uitleggen. Heel kort dan. Well, well. Zie je? A formal apology and an admonishment of those responsible. I see my fears were wholly misplaced. Zeker, zeker. By the gods! The Archbishop freely admits to consorting with Ascians. So, their ambitions extend to Ishgard as well. We will have new primals to contend with ere long, of that you may be certain. 'Tis but a matter of time. Yet shorn of the support of our missing allies, what can we realistically hope to achieve? Nou, In the midst of all the excitement, I completely forgot to tell you. ik ben zwanger. When I was asking around about the Scions, nee. I heard the most awful rumor. General Rauburn is to be executed for crimes against the Sultanate. If the Flame General dies, we will lose a staunch ally, and the one man capable of holding the Sultana's assassins to account. Lord Orshafon was wise to counsel restraint, but this business will brook no delay. Oké. We cannot permit this execution to take place. We must save Rauban. Must save Rauban. Oké, duidelijk. Nou, daar gaan we dan voor. Hoppa, lekker hoor. Oh, hij moet wel aardig wat level hoor. Het wordt nu steeds meer dat ik krijg, meer XP. Maar goed, moet wel even doorgaan met de questlijn natuurlijk. Quest accepted. Zie je naartoe. Ik bedoel, 12 miljoen XP per level nu. Nou, dat is wel veel. Maar ik zit pas op een level 50 questlijn, dus het gaat natuurlijk ook omhoog. Hoe verder je komt daarin. Dus dat is niet zo erg. Limsa Lominsa de Lower Decks. Het is hier altijd druk. Ik weet niet wat ze hier doen. Ik vraag me niet, ze staan altijd hier om die fontein heen. Dat is ik denk, als je er niks te doen hebt in het spel, dan ga je hier gewoon staan of zo, denk ik maar. Ik kan me dat niet voorstellen. Ik heb dat nooit begrepen. In WoW zie je dat. Dan gaan ze allemaal in Ironforge staan. Ik heb dat nooit begrepen van mensen. Waarom je dat zou doen. Oké, die gaat op. Maar goed. Ik ga lekker levelen of zo, weet je wel.
Ja, voor Gills and Trade, ja, dat denk ik ook wel. Maar the Admiral's been expecting you. Oké, proceed to the bridge. Nou, ja, maar ja. Ik bedoel, er is zoveel te levelen in zo'n game nog. Ander karakter. Er zijn misschien mensen die alles hebben, hè. Ik bedoel, dat kan. Ja, oké, myself, oké. Friends, it is good to see you safe and well. I will admit I had not counted on you seeking, let alone finding refuge within. Die gasten met die bril daarachter, joh. Daar kan je toch alleen maar lachen. Moet je nou eens zien staan. Ziet er zo niet uit. Thankfully, we had allies there who took us under their wing. And theirs was not the only aid we receive. When we fled Uldar, we fully expected to become wanted men, known to all and hounded at every turn. Yet that did not come to pass. On the contrary, it would seem the charges against us have not been made public. Might we have you to thank for that, Admiral? Sharp as ever, Master Elfino. On Marshal Terrapin's urging, the Elder Seedseer and I demanded that the Syndicate suppress news of the Scion's alleged crimes until such time as irrefutable evidence. Our argument was simple. Lacking proof, to accuse the saviors of the realm of so unlikely a crime would have the people up in arms. Alright. There is something you should know. Some few days prior to the banquet, the Elder Seedseer and I were summoned for a private audience with the Sultana. Ja, oké, myself, ja. Duidelijk. There, she revealed her intent to announce her abdication, that she might pave the way for the establishment of an Uldan Republic. What? But such an announcement would have plunged the entire nation into chaos. She was well aware of that. 'Twas for fear of what might ensue that she summoned us. Her Grace wanted the Elder Seedseer and I to lend Rauban a helping hand, you see? To aid him in preserving the peace during the transition. Oké. So, having somehow caught wind of her plan, Lolorito and Teleji plotted the Sultana's assassination in the hope of maintaining the constitutional status quo. But they must have known that her death would sow as much chaos as her abdication. Chaos from which Teleji alone might feasibly stand to profit. Surely Lolorito would never knowingly... Ah, could it be? I dare not hope. The Uldan authorities have Ik moet alleen maar lachen om deze man. Kijk. Je kan het toch niet serieus nemen zo met die bril. To allay any suspicion that may arise from Her Grace's absence, they have issued a statement to the effect that she is presently convalescing from illness. Mayhap they're waiting for a fitting moment to break the news. Or mayhap they know of some other reason to... Something else has been bothering me, Admiral. I was dismayed to learn that General Rauban is to be executed. Yet upon hearing the news, I could not help but wonder why he had been kept alive for so long. Pray mistake not my meaning. I am, of course, overjoyed that our friend still draws breath, and that he might yet be saved. But if his enemies truly wished to eliminate him, they could have done so immediately. I see no reason for this delay. Aye, you've struck upon an important point, Master Alphino. Following his capture, Rauban had been held in the Marasaja pit within Uldar. In recent days, however, he has reportedly been moved to an unknown location. Queerly, 'twas not the brass blades who spirited him away either, but a band of soldiers decked in blue. Ah. The Crystal Braves. Aye. If I read the winds aright, the arrangement between Lord Lolorito and the Braves has come under strain. At any rate, if we're to rescue Rauban, we'll have to find him first. And you'll be glad to hear that I have already entrusted the task to those best able to see it done. Our friends of Doma. Oké. Zo lekker die nootjes, maar ze zit altijd wat tussen je tanden. Daar word je gek van. Zo. Oké, let's go boys. Genoeg geluld. Actie in de taxi. Hup, pam, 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 pam. De lower decks.
Deze kant? Nee. Waar is die gebleven, joh? Is dit hem? Nee, dit is Lafus Arms of Pistols. Oh, maar die kan ik ook wel doen. Deliver the Letter. Die moet ik toch even doen. Ik heb die brief ook bij me. Dan kan ik die afleveren. Pistols. Kijk. Klaar. Gelijk klaar. Oké, nou dit geloof ik wel. Een Moogle. Ja. Eigenlijk niet, maar ik kies hem wel. Zo. Staat natuurlijk nergens op dit. Zo weinig geld. Nou goed. En wel van die quest af. Yay. Carrier unlocked. Nou, dan hebben we te undertake delivery quest. Oké, ik kan nu delivery quest doen. Nou goed, ik denk niet dat ik ze ga doen, maar het is leuk om te hebben. The postmates always ring twice. Nou, dat is level 10 quest. Oké, we moeten even kijken naar de General Affairs. Hier in Mordana. Dus... More Revenant Toll. Volgens mij kan ik daar... deze wel naartoe. Revenant Toll. Of kan dat niet? Moet dat dan... Nee. Oké, doe zo wel. Ik heb 1,3 miljoen chill, dus niet zo erg die 400. Dat maakt niet zoveel uit. Travel is toch wat makkelijker. Het kost je weer, het scheelt je weer tijd. Oké. Even eens nakijken hoor. Oké. Nee. Precies, verkeerd. Oh. Kijk, hè, gaan we een stuk sneller. Er staan diverse quests op. Level 70 quest staat hierbij. Kunnen we dadelijk wel een keer oppakken. Uiteindelijk gaan we even... Wacht, ik pak hem er even bij, de level 70 quest. Zeg niet dat we hem gaan doen. Dat is deze. Dit is... een level 1 quest. Oké, prima. Het gaat om ik heb die nooit gedaan, dus dit is die blacksmith. En dan deze. Dat is mijn level 70 quest. Ik ga hem niet doen, maar we pakken hem gewoon op. Oké, duidelijk. Duty recorder unlocked. Goed zo. Is nou unlocked. Allowing the documents, duties, frame, playback. Oké, ja, lekker belangrijk. Oké. Wij moeten hier naartoe. Even met chocobootje. Deze is hier. Hallo. Dit had niks, dit was de sidequest volgens mij. Red.
Prima. Zo, dat is even die die quest. Hebben we dat maar gedaan. Zo, oké. Maar nu hebben we wel... Oh. Speak with the contact reference toll. Dat is hier. Wat is dit dan? Speak with the contact. Hey. Speak with the domain contact at the reference toll. Ja, maar dat ben ik wel. Zit die beneden of zo dan? Want hier zitten ze niet. Trader. Vaak wel. Laten we eens even kijken wat we kunnen doen. Ik denk dat hij hier naar beneden gaat. En dan, of omhoog zelfs gaat. Oké. Hier dan. Juist. Serieus. Een beetje verscholen staan. Nou. Oké. Eager to assist you. Oké. Nou, we gaan iets snel doorheen nu. Quest accepted. Terug naar Talaan. Dus als je hier niet van houdt, je moet echt veel reizen hier. De game is echt tof. We hebben natuurlijk een uur niet echt gevechten gezien. Maar ja, de storyline hè. Wil je ook doen. Ik wel in ieder geval. Nou, dan gaan we. En gelukkig kan ik hier vliegen. Dus je ziet niks aan de hand. With respect to you, time is of essence, shall be direct. You who and his men are bound for halalti. We believe, okay. Holstam is keeping them entrance. Let's make it high as a zone. Oké, nou daar gaan we naar toe. Dat is... Hier dan. Is dat te vissen? Op zijn gemak. In zus of rouwbaan. Even kijken aan welke kant van de gates ze staan. Hier. You come at a good time, my friends. The moments ago, the traitor Ilbert arrived to enter. From this we certain General Roman is being held within. Oké, nou, dat is goed. Oké, ja, tuurlijk willen we to rescue him. Tuurlijk. Nou, daar gaan we. De Blue Crystals staan klaar voor ons, hè? Zoals ze genoemd worden. Dat is geen match voor mij natuurlijk, dat begrijp je wel. Oh. Pray, Cool. forgive me my lateness. Lady Ugiri! Master Alphino, I am pleased to see that the light of resolve shine. From you once more. Yes. How pathetic I must have seemed to you when we last met. I am ashamed to record it. For a time I was well and truly lost. But with the aid of my comrades, I have since refound my purpose, and I shall take care not to misplace it again. Since your escape from Ulda, regrettably, our investigation has yet to yield any useful information. You need not apologize, my lady. We are grateful for all that you have done on our behalf. Besides, Rauban is no less a friend. Oké. Nou, kom op, vechten. Hop, bam. Zuur je vast. Oh. Wat? En weg is die. Zo. With me!
Zo, even korte metten meegemaakt. Keeping the flame alive. Away with you! Nou, dat is toch niet makkelijk. Dat is toch wel wat schade. Even een heal er tussendoor. Nou, moet wel vechten. Komt er anders niet doorheen. Maar dat geeft niet. En de summoner moet echt stilstaan, hè? Want als die niet stilstaat, kan dus de summons niet doen. Dus je kan onmogelijk bewegen. Kijk, als hij nu wegloopt, dan zegt hij ook hier interrupted. Dus dat is niet erg, maar daar moet je gewoon rekening mee houden. En dan moet je ook willen op die manier, je moet het ook willen spelen. Ik zou nog wel een samurai aan willen maken, lijkt me wel cool. Of een black mage. Nou, oké. Nou, hier is een soort samurai die ik net zag, lijkt wel gaaf. Een undisclosed location. Nou, we zijn er hoor. Ja. Er is niks te looten hier, dat is wel jammer hè. General. Niemand hier. Oké, oké. Oké, dit kan een booby trap zijn. Die wil dat we de key gaan halen. Oh. Pray not take personally my friends. The victims are harsh. Oké. Oei. Hallo? Waar is die? Dan kom ik maar even hier dan. Nou, even met hem vechten, hè? We moeten uit die Iron Cell zien te komen door te vechten. Oh. Wat blops.
Ah, de Iron Cell is ook bijna klopt. Dat is mooi. Kijk. The way is clear. Nee, maar dat we moeten stoppen, toch? Moeten we even... Oké, de Braves heeft de key, dus we moeten naar de Braves zoeken. Oké. Hij blijft nog even zitten daar. Nu gaan we daar vandaan, gaan we hier naartoe. Dit loopt dood, of niet? Ja, shit. Oké. Toch terug naar het begin of zo, lijkt het op, hè? Ah. Oké. Dus zover terug voor de sleutel. Destroy the source of the mist, ja. Dat hebben we gedaan, maar wat is de source of the mist? Dat zijn... Hier, denk ik. Nou goed, ik weet het ook niet. Het is de eerste run-through. Hier kunnen we niet naartoe. Ik denk dat ik iets fout heb gedaan. Destroy dus. Oh, hier is het. Het zijn denk ik de sources of the mist zijn dan deze dingen. Dus kijk, hij tilt die balk wel op namelijk. Ah, zijn vitality loopt af van Rowbane. Dat is wel shit. Moet toch wel snel zijn ook. Anders haal ik het niet. Hij heeft nog maar 33 van de 100. Dus, oh shit. Ah, dit is het joh. Hallo? Nog 28 van de 100, ja, we zijn er bijna. Oké, ja, juist. This takes care of the mist. Oké, dit is goed. Dit is goed. En nu? De mist is cleared. Oké, dat is lekker. Zijn vitality gaat ook weer omhoog. Dus ik moet die kant op. Ik zag dat daar ineens een deur open was, of is. Kijk, ja. Nou, ik hoef er geen zorgen te maken met hem. Dus nu moeten we nog de sleutel halen. Dat zal hier wel zijn. Eén bijna weg. Speelt ook weer. Oh, hij is aan het healen. Weer één weg. Mooi.
Oké, nou de vitaliteit van de rouwbaan die blijft omhoog gaan. Dus ik hoef geen haast te maken met het doden van deze dingen. Deze mannen. Dus scheelt weer. Niet zo dat ik... Kijk. Heb ik hier dan een key gekregen? Nee. Kan ik hier nu verder? Nee. Oh, zo. Ik loop gewoon over de key heen. Hallo. Oh. Oké. Dan gaan we snel terug. Nee, nog niet, kus, maar daar moet ik eens even over nadenken nog. Nou, moet ze even goed over nadenken. Sorry. We gaan natuurlijk wel wat leuks doen weer, hè? Ja, het is natuurlijk 15 oktober, hè? Dus even kijken wat we... Of we het weekend daarna doen of zo. Nogmaals, welkom iedereen. Leuk dat jullie er zijn. Het is natuurlijk even een extra stream op zaterdag. Ja, zie je? Het is... Maar... Ik wilde heel graag Final Fantasy weer even terug oppakken. Dat doe ik ook nu. En ik had vanmiddag wat tijd daarvoor om dit te streamen. Ja, de 16e is dat op zaterdag? Oké. Nou, kan dan wel. Ik heb dan niks. Want we gaan de 9e voor Astrid de verjaardag uit eten. Heb ik die key? Take it to Robin on the key. Oh, hier. We moeten wel op blijven letten, Chief. Ja, maar even kijken. De 9e heb ik mijn etentje. En volgens mij heb ik niks. Ik zal het even overleggen ook met Astrid. Many thanks. Nou, even snel wegwezen hier. Oh. Ja. Wou even. Zeker. You mean to struggle on then? I would stand in your way. Cut you down like the rest. Ah, deze man is nogal vol van zichzelf. Nou, dat gaat hem niet lukken, dat kan ik je wel zeggen. Ik voel gewoon aan mijn water dat ik ga winnen. Hier iets tussendoor gooien. I have you now? Helemaal niet. I have you now. Oh, dat is uit. Ik heb nu getarget op die kleine. Dan er nu 2 op mij. Ik wil eerst die kleine even dood hebben. Ik vraag me niet waarom. Oké, dan kunnen we die grote pakken. Master of the Dull Blade. Hilbert. De healing tussendoor. I'll tear you limb from limb. Nou, kom op. Geen makkelijk gevecht. Mijn held hoef ik niet echt in de gaten te houden. Hier, er gebeurt niet zoveel.
Daarvoor kan ik ook op één plek blijven staan. Hè? Oké, ik denk dat hij het goed genoeg vond. Haha. Kijk. This changes nothing. Oh. It is over, Ilberd. Lay down your arms and surrender yourself to justice. Justice? Justice for what exactly? 'Twas not I who assassinated the Sultana, boy. Ere we debate who is responsible for the assassination, I would ask whether an assassination took place at all. Oh, clever little shite. Shite. If you think you fight for justice, lad. And how do I know this? Because I'm the same. A pawn to be used as my masters see fit. Yeah, I'm the All same. I ever wanted was to liberate my homeland. And I ate dirt to make it happen. But what have I achieved after all these years in servitude? Nothing. Not a bloody Not thing. a- Nee! We ourselves are not free. Free to think and to act. How are we ever to reclaim our homeland? Know this. There is nothing I would not give to take back Alamigo. Nothing! You'll not get away! No, Master Alphino. Now is not the time. Oh. Oké. Nou, we hebben hem bevrijd. Dat is het allerbelangrijkste natuurlijk. I'm but a cripple and a fool. And still you came for me. And when you're dead, We are all of us fools of fate, General. But even fools have a part to play. We stand with you. On your feet, gladiator. The fight is not over. We moeten hem even oppeppen, deze gast. rest assured, I was not planning to die till I'd avenged the Sultana. Still, your words are welcome, lad. Zie je? Nou, even oppeppen. Oh, ik zie nu pas dat hij een arm mist. Know this, Ilberd. There is nothing I would not give to see you pay for what you've done. My wealth, my arm, my life. Nothing. General, are you aware that Lord Olorito has yet to announce the Sultana's death to the public? What? No. No, I was not aware of that, nor of anything else outside my cell. It is passing strange, though. I assumed the bastard would make it known at the first opportunity, and set about tearing down the Sultanate. Oké. As did we all. And it is indeed strange that he did not. Strange, or perhaps revealing. Now, I have no conclusive proof. Nor do I. To give you false hope. But I have reason to believe that her grace may yet live. What? But how can that be? Forgive me, friends, but it is not safe here. Let us continue this conversation without. Slim. Nou, zijn arm is er wel chirurgisch afgehaald. Oké, dit hebben we gehaald. Tof. The general's safe. What's news without? My lady, the guards have been subdued as per your command. Since we kept them watch over the entrance, there have been no further activity. En een Ilberd in zijn minst in een flat voor heeft zo'n ergernis. Scoude prior. Oké, nou die zijn gevlucht. Lurker in the zone! Hey, dankjewel dus. Ik denk, wat schrijf jij nou?
Gaat goed, het gaat goed. We gaan de goede kant op. Kijk. Speak. Mooi. Nou. 4,5 miljoen van de 12 miljoen. Ik bedoel, we komen er wel. Oké. Misschien gaat het sneller als je zegt, joh, ik pak even al die extra questen mee. Dit is een dungeon. Die gaan we nu niet doen. We staan hier natuurlijk, maar die doen we niet. Even kijken. Keeping the flame alive. Daarvoor moet ik nu hier zijn. Dan ga ik gewoon even naar Horizon toe. Zo. Western Talon aan. Je moet dus... Ik vind het wel tof. De Black Chocobo kan niet vliegen. Hier ben ik ook wat heen en weer gereisd, toch? Voordat je level 50 bent in dit gedeelte. Je bleef hier naartoe reizen. Ik zet het beeld altijd even groot, zodat ik dan verder kan. Goed. Dit is bekend terrein, hè? Dit is allemaal level 50 weapons. Nee, goed. We moeten hier naar binnen. Dit is wel bekend. Oh ja. Hey Sepp, ja, het speelt altijd wel leuk hoor. Ja, jawel. Het is natuurlijk... het is niet WoW, het is niet ESO, hè. Zeg maar... nee, natuurlijk joh. Succes, laat me even weten, hè. Want... hou me even op de hoogte. Maar het is wel heel gaaf. Verhaal is wel heel gaaf. Vader. Pippin, my son, and Master Papashan besides. Forgive me, Father. I should have been at Her Grace's side. Regent het? Joh. Save your tears. Gaaf. The Oh, Sultana spannend dan. You. It was I who arranged this gathering. Oké. Goed zo. And judging by your perplexed expressions, it would seem introductions are in order. I am Dulala, Dulala. head of the Order of Noldthor, and member of the Syndicate. What you said about the so. Sultana, is it true? Is she alive? Young man, I understand you were with the Sultana when she drank from the poisoned goblet and collapsed. Would I be correct in assuming that you did not personally verify Her Grace's vital signs? Daar kan ik niet over praten natuurlijk, hè. Why ask when 'tis plain you know the answer? Calm yourself, General, and let me finish. The truth is not as you imagine it. You are all victims of a most ingenious ruse. A ruse conceived to eliminate the threat posed by Teleji Adeleji. Teleji Adeleji. I believe that Teleji plotted the Sultana's assassination alone, but that Lolorito caught wind of his plot and exploited it to his own ends. Okay. He sought to manipulate you into eliminating Teleji for... God strike me down for a fool. But the Sultana, how can it be that she lived? Ja, hoe kan het? She lives because Lolorito willed it. Her own lady-in-waiting is but one of his many little birds. By her sleight of hand, the poison was switched for a less deadly draught before it could reach her mistress's lips. Kijk, dat verklaart een hoop. Some manner of sedative, perchance. Of a potency sufficient to induce a slumber like unto... Were I to guess, I would say Her Grace is being held somewhere, dreaming dreams of a brighter Uldar, even as we speak. Oh, Nanamo. I will never forgive Lolorito for his part in this. Though Lolorito's hands are far from clean, they did pluck Her Grace from the jaws of death.
that must count for something. And though one may call the man's methods into question, it cannot be denied that he knows the value of stability, to the very gill, like as not. He craves power, 'tis true, but he has no desire to depose the Sultana. Okay. I had never taken sides in your feud with the monetarists, but it was not for want of concern for our nation's welfare. Indeed, 'twas out of the desire to see order restored that I furnished your Far Eastern friends with information and arranged this gathering. I hope you are ready to work, General, for there is much work to be done. Ja. Our first priority must be to bring matters back into balance. Lest you forget Her Grace's words, the true wealth of Uldar lies in the health, happiness, and hopes of her people. As for the more worldly kind of wealth, I am content to let Lolorito help himself to whatever Teledji Adeledji left behind. You, meanwhile, must do that which you alone can do. Oké. Rescue Her Grace. Dat gaan we doen natuurlijk, hè. Dat begrijpen jullie wel. Once more, for her sake and that of For nation. Ja, het is uitgesteld tot hoe laat? Als het naar 4 uur is, dan kan ik zelf nog wel kijken. En ik dacht dat ik nog een uur of 4 wilde gamen, namelijk vandaag. Ik heb hier een flame level. Wat kiezen we? Een ring. Nou ja, ik krijg allemaal level 50 spul, dus daar heb ik helemaal niks aan. Strength. Kijk, als je kijkt ook naar... Ik zal eens even kijken. Ik zal even meedenken met je. Nou ja, Vitality en Crit Hit heb ik nodig, hè. Dus, en dan... Intellect en Determination, Intellect en Direct Hit. Dus je kan... Ik zou een mooie desktop neerzetten. Ik bedoel... laptops zijn goed. Goed gebruikbaar. Ik heb ook een hele goede gaming laptop hier. Met een RTX 2060 erin. Oké. Maar ja, ik heb toch wat meer aan mijn desktop op dit moment. Oké, we hebben een crisis. Oh, het wordt spannend. Oké, let's go. Aan de andere kant is een laptop wel... Ben ik door de goede deur gegaan? Ik zal wel niet door de goede deur zijn gegaan, serieus. Goed, seeds to not seeds. We gaan gewoon hier naartoe. Dus we moeten terug naar de last vigil. En daar kan ik alleen maar naartoe via deze. En dan weer daar weer terug. Nou, mooi. Kan ik zelf nog even kijken, Sepje. Hebben jullie geen excuses om niet te kijken, hè, naar dit chief? Oké, en dan... Hij zat in de last vigil. Nou, een uurtje zeker wel. Deze kant op. Dit hoef ik niet naar binnen, maar staat Tataru hier buiten? I'm sorry for cutting you real, you were generous, you were short. Oké. Dan moeten we even naar binnen. Kijk, een beetje tempo erin te gooien. Ik vind het leuk om de verhaallijn door te nemen, uiteraard. Maar, ik wil ook levelen. My friend, thank you for answering our call. I'm sure you're aware, Master Breaker, Master Leveler, I'm apologize for this dropped summons, but we thought it would be best to have the mistress to contact you by the most direct means available. When the observant bell tolls, it's a warning that cannot be ignored. The holy sees in order to make the battle. In case you haven't heard, a band of trappers returning from the west claim to saw the cloud of dragons. Oei, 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 oei.
Gather once more for war. What? Okay. Oh, better not take the arms up. The scorns of the Seventh Dawn. Okay. Fought the fleet and the world. Oké, gaan we doen. Did you say I would stand a fight? We're gonna say I would stay and fight. Ah, we stay. Oké, natuurlijk vechten we. Hup. Ah ja, oké, zo. Ja. Ja, dat is een goeie. Dat is wel slim. Ik denk dat het wel een goeie is steeds. Zo had ik er niet over nagedacht. Ja. Als ze allebei even sterk zijn, zeg maar, dan maakt het niet zoveel uit natuurlijk. Dat is wel slimmer van je. Alpinoot. Mijn trouwe vriend. Mijn trouwe vriend. Ishgard cannot well endure another assault. Even should her knights succeed in turning back the horde, the casualties will be catastrophic. But what other choice do we have? It's not like we can talk it over with them. Dragons and men aren't exactly... Nee, inderdaad. Dragons are not with ugly. certain notable exceptions. You don't mean Iceheart? Ja, die hebben we natuurlijk omgepraat, hè? When last you spoke with her, she lamented her crimes, did she not? Ja. Then there remains a sliver of hope. If we can persuade Iceheart to act as our intermediary, we may yet be able to convince Nidhogg to abandon his bloody course. Oh, oké. If there Nou is to ja, be stukje. Oh! Dinian. Mooi pakje. Wat verdikkie. Cool. Even with your intermediary, Nidhogg's blood rage may render him deaf to reason. Yo, Excel. However, the mere of course, you might... Of course. If we are to... Oké, there is. Ik begrijp het. Hup. A word of advice. Indeed. I am glad to be of service. I'm glad to be of service. Oké. Yes, sir. Zit goed in elkaar hoor, die verhaallijn. Kunnen we wel even terug. Even kijken, waar zit die? Even kijken, waar hier. The Forgotten Knight. The Forgotten Knight. Zo. Hier binnen dan ze. Ja, hier binnen ook wel zeggen. You would speak to the Lord Commander. Ja, natuurlijk. I want the defenses of the outer ward rechecked. See to it that the ballistas are in good repair and supplied with enough ammunition for a prolonged siege. At once, my lord. That was my lord. Ah, 'twould seem I have visitors. And unlike those massing beyond our walls, these ones are welcome. Pray forgive us for interrupting you in the midst of your Hey, gaaf uit man, zo wil ik ook wel eruit zien. But Hè? our suit concerns the impending assault. To speak plain, we believe there is a chance the invasion might be halted before it even begin. Oh? I can divulge little more at this time, but I must nevertheless request that you advise the Holy See to refrain from launching any preemptive sorties whilst we seek to put our plans in motion. I will gladly lend my support to any endeavor that could spare the blood of my countrymen, but I would know more of the cause you would have me champion. Will you not share aught of this mysterious Ja. Know that I have offered my lance to aid in this endeavor.
I cannot claim that its success is assured. But our actions should serve to delay Nidhogg's advance at the very least. Which is more than can be said for the ill-conceived counterattack advocated by the seasonal vocal crusaders. They offer glorious death, but little hope of victory. Aye, their proposal does not inspire confidence. Our resources should rightly be spent shoring up the city's defenses. The Azure Dragoon and the Warrior of Light sallying forth together to face the dread worm Nidhogg. I must admit, the mere thought of it does much to dispel my misgivings. Go. Let's go. Het heeft lang genoeg geduurd. Okay, historian still attacks soon. The horde reaches the critical size. What happened must be tracked down. Okay, a short time. Nou, mooi. Such commotion. Yes, Your Eminence. The bells of the Observatorium warn of our enemy's approach. So, the dragons are coming. Yeah. Let them come. In their hundreds and their thousands. With the divine blade in our hands, we shall rend their flesh and drown the heretics in their master's blood. Even Nidhogg and his foul brood shall be powerless to resist us. And when we have rid the world of their pestilence, we shall turn our attention to our Ascian allies. See that they are suitably rewarded for their invaluable assistance. If I may, Your Eminence, the Paragons wield powers strange and unknowable. Can we be certain that they will not see through our deception? We can be certain of naught save the righteousness of our cause. If you would be a true leader of men, you must possess conviction as caution. Ja, sorry, ik liet niet uitpraten. We seek to excise the root of an evil that has blighted us for 1,000 years. The risk is worth the And what of Estinian and this Warrior of Light? They have plans of their own. Leave them to their purpose. We must each play the role we have been given. You and your chosen brothers most of all. For the glory of King Thordan. Our Dibbit.